wat squallen, wat meer uit de lokalen komen en moeten doorsporten. Nou, en is dit vanzelf een prachtig mooi evenement om dat volk te krijgen. Ja, het gaat hartstikke mooi. De deelnemers, we hebben bijna 610 deelnemers aan de start gewoon. De laatste groep die staat hier in het startvak. En dan hebben we er echt 610 gewoon. Het gaat hartstikke mooi. Het waar, het is een survivor run, hè? Dus ja, dat mag ik wel een beetje rennen. Dit is echt een run van de waarden. En er komen zelfs deelnemers vanuit het hele land, maar we proberen hier echt, we willen het graag voor de regio organiseren. Zowel de lichte categorie als de zware categorie die door al die 8,5 kilometer. Het verschil zit hem in de hindernissen. Dus de zwaardere categorie die kreeg zwaardere hindernissen van de keren. Zwaar parcours, zware hindernissen. Maar wie van mij wordt er dan? Het is 80 beter dan vorig jaar, want verleden jaar wie ik trede. En nu ben ik eerste, dus ik ga wel een sprong maken. Het is net onze ambitie om per se volk Rutte te worden. We hadden als bestuur hebben we beslist dat we ongeveer 150 deelnemers hebben. Dus we zitten nog net onder het maximum. En ja, daar richten we het parcours ook op in. Dus mochten we nou in een gezegende situatie komen dat er 1000 mensen meedoen willen, dan moeten we het parcours daar wat op aanpassen. Dus ja, het zou mooi zijn. Het is in ieder geval een teken dat mensen het aanspreekt.